Sinds afgelopen maandag heeft Zoepark Overloon een nieuwe bewoonster, Jacqueline. Zij is een oude bekende van Kuddelid Limburg. We hebben namelijk een nieuwe giraf. En dan heb ik het niet over een geboorte, maar over de komst van een volwassen dame die onze kudde als het ware versterkt heeft. Vanuit Duitsland is ze gekomen. En wat is er eigenlijk zo bijzonder aan jullie nieuwe girafje? Girafje, het is de grootste die we hebben tot nu toe. Giraffen worden eigenlijk wat kleiner geboren en naarmate ze ouder worden ze groter. Deze dame is reeds 10 jaar oud en is nou de grootste in de kudde. En steekt er bijna met nek en schouders bovenuit, zou ik zeggen. Het was een aardig avontuur om de giraf vanuit Duitsland in Overloon te krijgen. Dat is altijd wel ingewikkeld. Gelukkig zijn er een aantal bedrijven in Nederland, of in Europa ook wel, die dierentuintransporten doen. Met die giraf vooral altijd lastig natuurlijk de hoogte. Dus je kunt het vergelijken met een paardentrailer, maar dan met een dak die tot 6 meter hoog kan. Het voordeel daarvan is dat het dak ook kan zakken. Dus mochten ze bij een viaduct komen, dan moet die even bukken en dan kunnen ze doorrijden. En daardoor wordt het transport ook niet zo lang. Want vroeger moesten ze echt omrijden omdat het dak niet naar beneden kon. Dus in die zin hebben ze een speciaal transport. De groep bestaat nu uit 4 netgiraffen. En met slechts 8000 dieren in het wild behoren ze tot de bedreigde diersoorten. Het heeft ermee te maken dat hun leefgebied relatief klein is in Afrika. En daar natuurlijk ook allerlei menselijke bedrijvigheid is, waardoor dat leefgebied ook wel kleiner wordt. Daarom is ook een speciaal fokprogramma binnen Europa waar we aan meedoen. Dat ze ook kijken naar welk giraf is verwant aan welke. En kunnen we eigenlijk een genetisch gezonde populatie ook in Europa fokken. En vandaar dat dat vrouwtje ook bij onze groep erbij is gekomen, zeg maar. We hebben reeds een hengst, dat is nog een jong kereltje, maar we hopen eigenlijk in de toekomst dus ook echt een bijdrage te kunnen leveren aan dat fokprogramma. Maar hebben jullie nog meer babynieuws in het park? Eigenlijk wel, ja goed, we zitten midden in het voorjaar en begin van de zomer. En wat dat betreft zijn een hoop jonge dieren geboren en is er ook nog wel het een en ander op komst. Maar bij onze kangoeroes, de wallabies, de zwanen, een aantal apensoorten, daar loopt al heel wat jong spul rond. Dus naast de nieuwe giraf is er ook nog allerlei ander nieuws te melden en te bekijken. Hoe zien jullie hier de toekomst? Hebben jullie nog iets bijzonders? Ja, we zijn naast de giraf zijn we nu ook bezig met de laatste loodjes voor ons nieuwe Zuid-Amerika gedeelte. We zijn eigenlijk aan het bouwen met een spiksplinternieuw verblijf, onder andere de luiaard en de miereneters. Dat zal een heel Zuid-Amerika gebied worden. En het streven is dat om dat ook voor de bouwvak helemaal piekfijn te openen voor het publiek. Maar daar volgt nog meer nieuws over. Ja, wat er zitten gelukkig net de porties op.